Hallo. Oh ja, goeie. Wij zijn van Omroep Friesland van het programma Heer. En de vraag is dan, wat hing er bij jou boven de bank? Ach, nou je maar wel inkomen, maar eigenlijk niks. Dit is de bank. Ja. Ik heb mooi uitzicht trouwens, dat mag ik erbij zeggen. Ja. En zo ben ik hier in juni 35 geboren, in ditzelfde huis. Zo. Ik ben nu 89 ook wel goed, hè. Dus je bent nogal honkvast. Nou, dat jet ik via, dat rent zo. Oh ja. Ja? Nou, zo rent dat leven. Ik bedoel, maar ik trouwd was hier, dan hier je misschien ook wennen. Misschien hier ik het een beetje uitbreiden, dat hoeft. Maar in ieder geval, ik weet niet, ik ben maar tevreden niet. Ik heb een prachtig uitzicht. En ik heb een soort hobby. Ja. Ja. En maar heb je nooit een vrouw hebben? Nee, dat net. Nee. Ja. Het is misschien verder wel goed geweest, maar ik weet wel dat ik een bazige vrouw hier en ik heb zelf niks te vertellen, want ik ben zelf 40 goed. 40? Ja? Ja. Maar nou ben ik eigenlijk een baas, hè? Ja. Maar dan joeg ik me ook al, nou ja, ze is ook wel gelijk even wat, maar nee, ja, ik ben wel het type, ik ben nou minderwaardig net, maar minderwaardig iets complex. Oh ja? Een liedpietje. Och, is dat dan reden of ben je het nou een keer zo? Nou nee, maar dit is mijn aard, dus ja. Ja. Dus ik bedoel, maar van de vrouwenbroers ben ik alleen een oorbluin, dus mijn oren worden gewoon een beetje mooi maken. Ja? Nou ja, als de broer. Oh zo, maar die leven er meer? Maar de hollen zijn er morgen 14 uur, schedelbasis. Och. De oren Jan, mijn broer Jan, die werd 65 en 3 weken. En hij tijdens het keertje, maar op een warme dag, is hij te warm worden. Och. Nou, Jentje die heb ik net kennen, maar die is al mannen met een loonzeking. Nou, en dan bloot ik roer zo te gek. Ja. En ik heb een soort hobby en dit vind ik prachtig. Ja. Het is net zo dat ik hier nou zit en zeg, wat eenzaam is, ik ben alleen nog nee, totaal niet. Integendeel, weet je.